Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws op deze zondag de 29 september. De spoorbomen bij het station van Oost-Soeburg rinkelden door een storing ruim 14 uur achter elkaar. En daardoor gingen ze niet meer automatisch open of dicht. Dat betekende niet alleen geluidsoverlast voor de omgeving, maar ook hinder voor de fietsers. Ik merkte het zelf pas vanmorgen, maar ik hoorde het van andere mensen. Die hebben heel de nacht de bellen gehoord. Nou, dankjewel. Mensen die geen geduld hebben doen zelf nu de slagbomen omhoog, maar dat ziet er best gevaarlijk uit. Idioot, echt idioot. Ik weet dat er rond dit tijdstip altijd een trein komt, dus ik vind het een levensgevaarlijke situatie. De treinen weten er ook van, dus de treinen die toeteren, stoppen en dan gaan ze pas door het spoor over. Rond 11 uur vanmorgen was de storing verholpen en was het gerinkel voorbij. Het strandseizoen is echt voorbij nu we oktober naderen. Hoewel de zomer van 2024 wat aarzelend begon, konden badgasten uiteindelijk toch nog van een hoop zomerse dagen genieten. En dat betekende drukte voor de strandwachten. We hebben ook best wel veel meldingen gehad en toch ambulances gezien, zeg maar, voor mensen die onwel werden. Dieptepunt voor de strandwacht waren 2 verdrinkingen afgelopen zomer. Zowel in Vlissingen als Zoutelanden kwam een zwemmer om het leven. Ja, dat is ontzettend impactvol voor ons personeel. Wij waren daar beide bij betrokken, ondanks dat we ontzettend snel ter plaatse waren. En je dan toch ziet dat je niet de hulp meer kunt verlenen die je eigenlijk wil. Wij schakelen daar ook bijvoorbeeld slachtofferhulp voor in. Op 1 november moeten de stranden leeg zijn. Maar dat betekent niet dat de mensen van strandexploitatie Veren daarna achterover kunnen leunen. Zoals jullie misschien weten hebben we 16 kilometer aan loopplanken. Dat zijn zo'n 4100 loopplanken en een heel aantal daarvan moet in de winter gerepareerd worden. Ook toiletunits en strandposten zitten heel veel onderhoudswerkzaamheden aan. Want we zitten hier in de meest corrosieve omgeving die er maar is. Alles wat kan roesten, roest op het strand. In Vlissingen kun je voor het eerst schilderijen bewonderen van de Syrische kunstenaar Michel Mezwavi. De kunstenaar maakte een deel van zijn schilderijen in zijn geboorteland Syrië en schilderde de rest op zijn kamer in het AZC in Vlissingen. Yeah, actually I'm quite proud and quite proud about it, and I'm really happy and excited that my paintings are finally here in the Netherlands, even though I made some of them like about 5 years ago back in Damascus, without even knowing that I'm gonna be here after 5 years here in the Netherlands. Mezwavi's schilderijen zijn namelijk hartstikke Nederlands. Tulpenbollen. En die bollen vielen op bij kunstenaar Agnes den Hertog, die tekenles geeft in het AZC. Ik heb daar aangeboden om met wat mensen kunstprojecten te doen. En toen viel hij op, omdat zijn vingers met krijt over het papier dansten. Ik was helemaal, wauw. Ik was helemaal gegrepen. Dus toen zei ik tegen hem, Ja, zei hij, ik heb de kunstacademie in Damascus gedaan. En toen dacht ik, oké, nou snap ik het. Jij bent gewoon een ervaren iemand. En die ervaring is te zien. De schilderijen van Mezwavi zijn tot 13 oktober te bewonderen. Voor Mezwavi een droom die uitkomt. 400 jongeren streden dit weekend in verschillende bootklassen tijdens het grootste jeugdcel-evenement van Zeeland, de United Four. Het is een internationale wedstrijd. Er doen zelfs deelnemers uit Curaçao mee. Maar die moeten wel even wennen aan de temperatuur hier. Het is koud, maar het is heel interessant hoe de stroming werkt. We hadden nooit zo'n sterke stroming. Brennan weet met zijn 7 jaar ervaring wel hoe hij de Oosterschelde kan trotseren. Als je onder de juiste hoek met de stroom mee of tegenvaart, kan het je sneller naar een boei brengen of meer van een boei wegzetten. Dus daar moet je eigenlijk tijdens de startprocedure over nadenken. En je hele wedstrijd bouw je op, niet alleen op waar de wind zit, maar ook waar de stroom je naartoe wil duwen. Serieuze tips, want er valt nogal wat te winnen. Voor heel veel van deze jongens en meisjes telt het mee voor nationale selecties, voor uitzending naar EK's of WK's. Dus er zijn echt wel wat punten te verdienen hier zo. Voor de beginnende James en ervaren Brennan gaat dat niet meer lukken. En dus proberen ze er maar het beste van te maken. Mijn doel voor dit weekend was een 3e plaats worden, maar dat is gisteren helaas niet gelukt. Dus we hopen gewoon een leuk evenement te hebben en lekker te zeilen met onze vrienden of tegen onze vrienden. We begonnen de dag vandaag met brede opklaringen en flinke zonnige perioden deze ochtend. En daarbij was het ook aan de frisse kant door die opklaringen. En uiteindelijk werd de maximumtemperatuur dan ook niet veel meer dan ongeveer 15 à 16 graden.
En verder zagen we in de loop van de middag geleidelijk wat hogere sluierwolken binnendrijven. En dat waren wolken in de hoogste luchtlaag van de atmosfeer. Een beetje waterig, maar de zon die kwam er dan nog wel geregeld doorheen. Vanavond en vannacht zal de bewolking geleidelijk dikker worden. En we krijgen vannacht ook te maken met wat lichte regen van tijd tot tijd. Bij een minimumtemperatuur van 11 graden. Ook morgen wordt het licht wisselvallig met bewolking en regen. Met een matige tot krachtige wind, windkracht 4 tot 6 uit een zuidoostelijke richting. Ook dinsdag is het nog licht wisselvallig met van tijd tot tijd wat regen. Vanaf woensdag blijft het overwegend droog, komt de zon er gelijk bij en liggen de temperaturen rond 16 graden. En met dit korte weerbericht zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland nu op deze zondag. Ik wens u nog een hele fijne zondagavond en heel graag tot morgen.